Welkom, gefaciliteerd met je verjaardag, Stier. Oeh, Stier mensen. Mijn Stier mensen. Gefaciliteerd. Oké, Stier. Deze collective verjaardaglezing is vanaf 20 tot en met 26. Dus, dames en heren. Het is best wel goed. Het is een jaar van geluks. Het is een geluksjaar. Dus realiseer dat. En ik ga het even proberen als timespan beneden deze video. Dat iedereen op iedere dag kan zien wat komt op voor ze in de jaar. Oké? Dus, we gaan even beginnen, want het wordt zeer lang. Oké, dus we beginnen met de mensen. En ik geef je numbers, oké? Dus schrijf het op. Schrijf het op eerst. Als je bent 20 april geboren, je krijgt 11 en 7. 11 en 7. However, de 11 en de 7 wil je daarmee werken. Je krijgt 11 en 7. Dus 11 uur, 's ochtends afspraken, sollicitatie 11 uur, 7 uur, afspraak. However, het komt op, dat krijgen jullie. Nou, in het algemeen is je dagelijkse leven, je leven overal. Daar is conflicts. Conflicts waar je wordt soms depressed van. En dit is voor de mensen dat is geboren 20 april. Nou, met alle de issues en de situatie, je komt hier uit. En je komt hier uit zeer goed. Whatever je probeert in deze jaar is een yes, ga daarvoor. Whatever the issue en de situatie is, je komt over alle de conflicts en de deceptiveness en je gaat overwinnen. De deceptive decision, de deceptive spel dat is gedaan. Je gaat hier overwinnen. En heel sterk, krachtig overwinnen voor jullie. Oké? Maakt niet uit wat het is. Issue met jezelf, issues met problemen. Dat je gaat hier overwinnen. Oké? Het is een jaar waar je krijgt dus geluk. Het is een jaar van geluk. Oké? Nou, dit is in het algemeen. Algemeen van de mensheid en voor jezelf. Oké? In liefde, ik zie dat sommige van jullie in liefde, je geneest van een verdriet, een liefdeverdriet wat je heeft in dit jaar. In de vorige jaar, kom in dit jaar of van een vorige tijd. En je gaat daar je hart genezen hiervan. Dan zie ik de energie van vrijheid, freedom, vrijheid, oké. En dan, wat zie ik hier, is dat nieuwe relatie wordt aangebouwd. Dus als je bent iemand die is op zoek naar een nieuwe relatie, dit is de jaar dat je komt tegen de juiste persoon. Dit is zeer krachtig, omdat dit is de energy of love voor jullie in dit jaar. En dit is echt krachtig. Het is zeer positief vanwege doordat je komt achter wat het is en de juiste relatie en de juiste persoon dat gaat in je leven komen. En dit is waarom ik advies mensen om hier even samen te gaan werken met de verjaardaglezing. En dat is niet duur, is 45 euro of 50 euro, ik weet het niet meer. Maar ga op de website even kijken vanwege dat je weet precies wat gebeurt in iedere maand in de jaar. En je volgt ook met de informatie dat komt uit in het algemeen lezen voor jullie. Nou, jullie hebben een issue met Pluto en Venus. Pluto en Venus. So dus this is issues met je relatie, je intimacy. Als je have a verkering en dat soort of a ding.
dan kom je daarover. Dan word je genezen hiervan. Pluto en Venus, het is obsessie ook. En misschien daar is een Scorpion dat is obsessief over jou. Of een weeskal. Oké, daar kan ook gescheiden dat komt op als dus energy komt op. Dus realiseer dat. Dus het is voor de rest een zeer positief year. Omdat ik zie goed positieve energie komt jullie richting op in this year. En dat is best wel positief. It is a year of yes, success, overcome issues en situaties voor jullie. Oké? Ik ga even door en we gaan even bekijken. De energie voor de mensen dat is geboren 21 april. 21 april is een year of stress voor jullie als jullie kinderen hebben of niet. Stress met een nieuwe start. Of issues met je partner. Oké, issues met je partner. Dus er is heel veel dat speelt voor jullie. Heel veel issues en situaties. Dus jullie numbers zijn 5, 8 en 23. 5, 8 en 23. Nou, wat gebeurt hier is stress. Sommigen van jullie hebben stress over je kind. Whatever the issue en de situatie is. Stress over je kind. Of stress over een nieuwe start. Of een deceptive spel met een jonge persoon met jou. Misschien is het niet je kind. Maar is gewoon een jonge persoon. Waar ze heeft iets gestolen. En je zit om te vechten. Om dit echt terug te krijgen. En te overkomen. Some leugens en deceptiveness van een andere. Dus whatever the issue en de situatie is, dat is getranspired. Ik zie dat je vindt de innerlijke kracht in this year om whatever the issue en de situatie is op te zoeken. Ik ken sommigen van jullie kunnen dat een kind dat was gestolen van jou wordt teruggebracht of je kind is gestolen of iets van je kind is gestolen, je informatie is gestolen. However this speelt, deze issue komt op voor jullie. Ik zie in liefde, addiction, codependent. In liefde, addiction, codependent, possessive, control. Oké? Dit moet je leren om aan te werken in this year. Oké? Je hebt issues. Either it is u of je partner in je relatie. Als je geen relatie hebt. Misschien kom je achter dat dit is de reden waarom je relatie is over. Oké? Dan hebben jullie die energie van Neptune en de moon. Neptune en de moon is dat psychic. Neptune en de moon is dat sommige van jullie kunnen realiseren dat je kind is echt anders. However this come up and however this speelt voor jou. Je gaat het even realiseren. De leugens en deceptiveness van issues en situaties dat is gecreëerd. De leugens en de illusie wat was creëerd. Dus je komt achter de theft en de illusie dat was creëerd. En dit is best wel goed, omdat het komt even boven water. Dus niet vergeten, heel veel gebeurt, maar je komt daar best wel over. We gaan even de mensen die was geboren op 21. Yep, 21. Nee, we 20, 22. Hoe kan ik nou vergeten? Mensen die is geboren op 22. Als je hebt een zaag. Als je hebt een zaag, dat is een creative zaak of iets creative. Of je hebt een eigen zaak. Het is een year van geld. However this speelt and however this transpires, it is a year van geld. De leugens en de deceptiveness van dingen en situatie is nou over. Je gaat even zien hoe je moet geld gaan verdienen in een positieve manier. Positive alignment of energy komt uit wanneer het komt te werk en zaken. Je gaat creëren heel veel financial stability. Dus jullie zit in je tweede huis. En de tweede huis is bezetting. Je bezetting wordt verhogen in this year. Dus geld, onverwacht geld. De liefde is goed, maar je gaat even iets uitvinden over je relatie of je partner. Sommigen van jullie gaat even achterkomen de andere vrouw in de relatie. Sommigen van jullie komen achter je vijand.
Sommigen van jullie moet echt over je schouder kijken in this year. Realiseer dat. Ben van op de hoogte, staan stevig in je schoenen, oké? En de effect van de planetary aspect have to doen met Neptune en Mars. Neptune en Mars. Dus Neptune en Mars is the unseen, oké? En daar kan iemand dat probeert jou te bereiken. En this is via de droomtijd, de slaaptime. And it is a ram. Dus realiseer dat daar is, en this person is je vijand. Dus in this year ga je heel veel dingen echt achterkomen. Dus realiseer dat. The number voor jullie is 7, 9. Oké, en 34. 7, 9 en 34. Dus heel veel geld is goed in this year. Hier dat veel geld met relaties en vriendschap moet je echt oppassen. En realiseer in the unseen world dat mensen als je slaapt willen met je gaan connect. Dus blok die mensen als ze dat willen doen. Oké? Geld is goed, de liefde is goed. Ik zie mensen, sommige mensen kunnen gewoon famous worden in this year. However, this komt op, oké? En geld zit ook goed. Nou, we gaan even bekijken de mensen dat is geboren 23. Jullie hebben 3 keer 3 in this year. Dus je hebt 3, 33, 333. 3. It is a year van vrede. It is a stabiel year, a year van vrede. Whatever the issues and the situatie dat je heeft, it is now over. Whatever the deceptive or situatie dat je hebt, dat maakt je melancholic vanwege door je ziet zoveel onrecht and that sort of a thing. It is now over. A cycle is now over. A new beginning and a sterk, stabiel year. De raad van fortune is zeer goed. Ik zie heel veel vriendschap worden gemaakt in this year. Vlieten opwekte vriendschap en dat is best wel goed. Ik zie nieuwe meetings, nieuwe cooperation wordt opgezet en nieuwe networking voor jullie. Ook in de liefde is goed ook. Dus als je bent op zoek naar een lief of een nieuwe liefde of dat soort of ding. Ik zie dat this is krachtig, this is positive, new alignment van energy. Whatever the issue and the situatie is, here it is. It wordt a positive year in het algemeen voor jullie. En in relatie en liefde. Dan ik zie weerstand. En this is goed. Weerstand is goed omdat sommige van jullie krijgen de hulp van een steenbok. En de steenbok en de steenbok ga je helpen om een corporation opnieuw te zetten in een positieve richting. Dus een steenbok kan binnenkomen om jou te helpen om je corporation, je institutie, als je werkt in een corporation institutie, je neemt een steenbok aan en deze persoon ga je best wel helpen. Misschien ga je netwerken, misschien ga je in samenwerken met this person of this person komt in je leven om even balance om te geven in je leven. En dit is zeer krachtig en positief. Dus however this speelt en however it komt uit voor jullie, it is best wel een goed positive year. An alignment of positive energy you create. And you create balance in a corporation institutie. Je laat nieuwe regels inlopen en dat soort van dingen. Het is best wel goed. Dus we gaan even bekijken de mensen dat is geboren 24. En nog een fijn year voor jullie. De energie van de ster. Jullie hebben de energie van 5, 7, 14 en 16. Nou, succes komt op. Maar voor de oude dames, je wordt echt psychic, clairvoyance, helder zien. En dat is best wel goed. En ik zie, this is good, omdat het gaat creëren heel veel positive alignment of energies. Good positive energies, good positive alignment of energies gaat even opkomen voor jou in een zeer positieve manier. En whatever the issue is in... ik zie dat jullie gaat, whatever de frustratie
dat is in je relatie en dat soort van ding. Je gaat het even succes hierover om mee te werken om alle de frustratie uit je relatie even uit te halen. Ik zie mensen dat is lack confident. Je gaat even opnieuw even een nieuwe manier om te creëren confidence in je leven. Dit is best wel goed. Ik zie egotic issues word release. Ik zie whatever jealousy dat was van onder naar jou naartoe word genezen. En dit is best wel goed. Ik zie dat sommige van jullie gaat even nieuwe indruk even gaan maken. Of deze mensen komen in nieuwe indruk in je leven te maken. And it have mee te maken met Uranus en Mercury. So this is like a psychic year for jullie. It's a year waar de unseen, je geestelijke gids, je opa, je oma dat is overleden, komt jou om te helpen, om succes, om jou succesvol te worden. En het is best wel goed. Sommige van jullie een waterman of een maagmensen gaat in je leven komen om jou te helpen over bepaalde obstacles weg te halen uit je world. En dat is best wel goed. Dus ongelooflijk. Sommige van jullie dat dingen was niet genoeg voor jou. Je gaat even leren dat allemaal om te genezen in this year and op a positive alignment of energy. You bring positive energy in your world, maar good frequency around jou en this is goed. Nou, we gaan even uit en we gaan even bekijken de mensen dat is geboren 25. Nou, gefaciliteerd. The Raad from Fortune and the... So those jullie have the liefde and the Raad from Fortune. Now, it is de meest gelukkige jaar voor jullie. Dus mensen die is 25 april geboren. De meest gelukkige jaar voor jullie. Geniet daarvan. Je gaat even op zoek naar de masculine energy om jou te creëren financial abundance. En ik zie heel veel financial abundance komt voor u en je partner. Whether in zaken of whether je huwelijks, je marriage, je huwelijks, however this is. Ik zie heel veel geluk en fortune komt voor jou en je partner. However that is en however that is gespeeld. Ik zie dat is wat is hier opgekomen. Ik zie de energie van relatie. Je wordt gehammerd door relatie. However this happen, this transpiring. Je gaat even door relatie even aan het hammeren. Hammeren in de sense dat ja, ik wil deze relatie even uithalen. En een hammer is wanneer je wil gewoon whatever kink dat is in je relatie of zakelijke relatie, huwelijke relatie, whatever. Ik zie dat je gaat het even uithalen en dit wordt goed. Sommige van jullie, Uranus en Mars, whatever it transpired for jullie in this year, Uranus and Mars is in your birth chart. Uranus and Mars, however this affects you, Uranus and Mars is in your birth chart. However this transpire and come up, ik zie explosive. Dus ik kan explosive op work bij een man, de deceptiveness bij een man en zijn vrouw. Of however, ik kan op de werkvloer, maar ik kan tekenen aan de partner, ik kan tekenen zus en dat soort van ding. Dus ik zie Uranus, de explosie en de deceptiveness en Uranus. Ik zie dat dit is een situatie dat wordt getransformeerd en de energie van Mars, hoe dus deceptiveness. But this word voorzichtig, weet je, het is over transformatie. Dus geluk en met geluk in de liefde, geluk in geld, geluk in onverwacht dingen gebeurt voor jou is hier. Het is een zeer positief, krachtige year. En dat is zeer, zeer positief. Oké? De laatste is de mensen die is geboren 26. And what is here gebeurd is that there is an issue. Your numbers zijn 0, 1, 10 en 19. 0, 1, 2, 10 en 19. Oké? Vanwege doordat sommige van jullie misschien
word je teruggevraagd in de military of daar is een onderzoek bij een government institutie organisatie, okay? Dus whatever the issue and the situatie is, as you have legalities or onterecht bij government institutie organisatie, ik zie dat een beoordeling komt hieruit en ik zie een eind komt naar whatever the issue and the situatie dat creëer or wordt gebeurd or is aan het spelen toen je gaat in je nieuwe 40 jaar. Ik zie een eind, ik zie een nieuw beginning. Kom voor sommige van jullie, ik zie growth. En this is positive growth in een nieuwe richting. Dat komt echt op. En ik zie transformatie komt ook op. En wat gebeurt hier is dat ik zie Jupiter, planet of Jupiter. Sommige van jullie krijgen liefde with the planet of Jupiter in your birth chart. En dat is best wel goed. And Jupiter, Venus, and Neptune. This is a positive year for jullie. Ook als je work in government institutes organization is a zeer positive a positive year for jullie. And whatever the deceptiveness that was gespeeld and the deceptiveness that has getransformeerd in de tijd nu en in de toekomst in this year, dan je krijgt wat geluk om overkomen de deceptiveness that is gespeeld. Dus eerst zie je de energie van Jupiter en Venus en Neptune. And it is geluk. It is geluk. Het is een gelukkige jaar waar legalities is over, deceptive conflict is over, that sort of a thing, and you come here out in a positive energy. Sommige van jullie krijgen hulp van een boodschapper en de hulp van sommige van jullie voor de weegschaal en sommige van jullie van een feest, oké? Dus als je had een issue met de weegschaal in een corporation institute, ik zie dat de mensen komen down aan deze persoon en ik zie een eind is aan wat is gebeurd. Dus zeer positive alignment van energies. Zeer goed. En ik heb 2 kaarten, neem 1. Als je neemt, de eerste kaart is nummer 7, Into the Unknown. Dus het is een year waar je gaat, omdat wij zijn allemaal, we lopen door en we weten niet, omdat we weten niet wat gebeurt precies en waarom zijn we in een shutdown. Dus iedereen van ons is zoiets als met onze blik op de hoogte. We weten niet waar we gaan, maar we gaan toch daarin. De talisman is hier voor de mensen die nemen de tweede kaart en je krijgt de juiste richting om op te lopen. En dit is zeer positief en zeer goed, omdat het is een year dat geeft jullie een nieuwe stability, but ook nieuwe possibilities voor jullie. En dit is best wel goed. Dames en heren, ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en bedankt voor de positive alignment of energies. Ik ga het even zeggen tegen jullie. Namaste, tot de volgende keer.